Hallo, mijn naam is Drovius Kusai. Ik is bij Ivo's project voor zang. Ik is een vocalist. En dat wat ik experience die wat voor mij actually correct is omdat ik het nooit geweten hoe gaan het bij je recht op plekken. Ik heb altijd gezegd, het gaan anders te wat. Hierzo heb ik geleerd, bij je goed is, ons het samengewerkt van mensen van andere plekken en ja, als het dit lekker correct gaan en de experience hier is like, yo, dat is bij je goed. En dat is wat ik ook moet doen, met alles wat ik vandaag bied, ik ben Ivo's geleerd. Bij je ranking. Memphis.